Dit is de plastic rood. Een holle modulaire prefab wegconstructie gemaakt van gerecycled kunststof. Dus het plastic afval wat wij nu met z'n allen produceren, maken wij deze mooie weg van. Dat is ook gelijk je hemelwaterriool in één. En het is ook helemaal infiltrerend. Dus als er hemelwater of regen valt, dan loopt het langzaam de bodem weer in waar het ook hoort. Normaal voeren we het altijd af, zo snel mogelijk naar de rioolwaterzuivering. En dit is een stuk beter. Het sprak ons aanmerkelijk aan omdat we ook met recycled kunststof bezig zijn, maar ook om waterberging en slimme watermanagement, de oplossing voor stedelijk gebied, bezig zijn. En om eerlijk te zeggen, bij ons intern was het eerst ook van, jongens, dat kan niet, je kan niet op kunststof gaan rijden, je kan geen kunststofwegen maken. Maar door ons geloof, denk ik als team, vanuit Waving met KWS, hebben we toch binnen 2 jaar dat kunnen realiseren tot een werkelijk product. Het tweede element die zit vol met sensoren en daar meten we eigenlijk van alles. Dus het aantal fietsers wat er overheen gaat, tot en met de hoeveelheid water die, erin staat. Real-time, maar ook vervormingen, eigenlijk alles meten we. Naast de voordelen van watermanagement en dat het van duurzaam en gerecycled kunststof is gemaakt, is het ook een modulair systeem dat heel snel aan te leggen is. Bijvoorbeeld één element, kunnen we bij de pilot al bewezen dat we 7 vierkante meter één element binnen een minuut kunnen leggen. Dus je kunt met heel weinig overlast kun je wegen aangeleggen in stedelijk gebied.